Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joert met optredens van een groot talent, Maite Veenstra. Het feest bij Los Abuelos. En we blikken bij het Fries Symfonieorkest voor u op een concert. Ja, wat een heerlijk begin van deze aflevering van Noorderwien. Leuk dat je er weer bij bent. Straks nog meer optredens van Maite. Ja, groot talent. Ze won Lieds en de kleine prijs van Friesland. En ik ben wel heel benieuwd wat ze in de takkenbos gaat. Maar wat een geweldige persoonlijkheid. Straks praten we nog even maar over de plan en haar band natuurlijk. Want ze staat hier bij ons hier in de studio. Liekers deze band, Los Abuelos. Ja, dat is gewoon feest, feest en nog eens feest. Amor, ¿por qué te vas tan lejos? ¿Por qué? ¿Por qué?
elevas mi existencia. Si sabes que llevas en mí el calor de mis besos. Amor, ¿por qué te vas tan lejos? No olvides que espero tu regreso. Y espero con ansias de besar. Amor, ¿por qué te vas tan lejos? ¿Por qué y dejas mi alberita? Si sabes que llevas en ti el calor de mis besos. Amor, ¿por qué te vas tan lejos? Amor, no sabes cuánto te extraño, cuánto te quiero. Un día de este, espero tu regreso. No olvides que espero tu regreso. Y espero con ansias de besar. Amor, ¿por qué te vas tan lejos? ¿Por qué? ¿Por qué? Y dejas mi alberita. Si sabes que llevas en mí el calor de mis besos. Amor, ¿por qué te vas tan lejos? Ja, heerlijk. De feestelijke klanken van Los Abuelos. Dat staat voor de pakers, de grootvaders. Ja, komen ze dan ook uit Spanje of zo? Nee, ze komen gewoon uit Friesland. Dus praten we aan met ze. En met dit soort mannen is het voor het feest in de studio. Daar word ik eigenlijk heel erg blij van. Goed, van het wat vrolijke naar het serieuze van het Fries Symfonieorkest. Dat is een heel sympathiek orkest, vind ik persoonlijk. Bij al je amateurs eigenlijk. En dan had ik nog hele bijzondere concerten. 2 november, Screw in Agenda. Dat is op een snijm. En dan zei je het verhaal over vrijheid. En achter het verhaal zit het verhaal van 2 mensen in de Tweede Wereldoorlog. Eén daarvan, hoe leeft het? En de zoon daarvan is verteller bij een concert van hetzelfde FSO. Wordt net ingewikkeld, meidje. Het is in ieder geval in Beestersweg. Zocht even op een site van het FSO. En ja, ik vind dat verhaal, muzikaal, mij wel degelijk verteld worden. En dus wie ik bij een repetitie in Beestersweg op het Truddewiekse Janne. Bij het verhaal van vrijheid en het FSO. Concert. Voor de pauze spelen we een programma van onszelf met onder andere Schubert Symfonie. Maar om de vertelvoorstelling Vrijheid spreekt in te leiden, is het laatste stuk voor de pauze is Kol niet draai van Broeg. En gespeeld door een van de solisten van het orkest. En de vertelvoorstelling van Robert Duizend gaat eigenlijk over het verhaal zijn vader die Auschwitz heeft overleefd, maar ook de viool die Auschwitz heeft overleefd. Dat is zeg maar het directe verhaal, de directe aanleiding. Maar het gaat natuurlijk eigenlijk uiteindelijk gaat het over iets heel veel groters naar mijn mening. En dat is dat we elkaar vrijheid moeten gunnen. En dat de een zijn vrijheid niet mag leiden tot de onvrijheid van de ander. Er komen steeds meer mensen in Bergen-Belsen. Het kamp wordt alsmaar voller en voller en er breken ook ziektes uit. Ik krijg difterie. Een maand lang lig ik tussen wel 100 andere zieken in een barak met maar 1 wc en alleen 's avonds wat water.
Gelukkig kan Lottie mij stiekem verzorgen en ik krabbel beetje bij beetje weer op. Maar om mij heen sterven mensen door ziektes en uitputting. Ik vertel het verhaal van mijn ouders over wat zij tijdens de Tweede Wereldoorlog hebben meegemaakt. Ik heb de oorlog zelf niet meegemaakt, ik heb hem meegekregen, zeg ik altijd. Ik had ook nooit gedacht dat ik het verhaal zou kunnen vertellen. Want ik was altijd in de veronderstelling dat je dat zelf moest hebben ondervonden. Maar ja, ze zijn er niet meer en ik ben het toch gaan doen. En ik ben opgeleid om gastspreker te worden, voornamelijk op scholen. En om hun verhaal dus toch door te vertellen. En dat vind ik ontzettend belangrijk. Ontdaan van alle waardigheid worden Lottie en ik opnieuw in wagons gedumpt. Waar naartoe? Alsnog naar Auschwitz. De trein rijdt, staat stil. Mijn ouders kenden elkaar voor de oorlog nog niet. Mijn vader was getrouwd. Kort in 1939 is hij getrouwd. In de oorlog is hij op een gegeven moment opgepakt met zijn vrouw. Op transport gesteld naar Westerbork. En daar vandaan naar Bergen-Belsen. Daar zijn ze 1 jaar en 3 maanden moesten ze daar verblijven. Onder barre omstandigheden. En daar vandaan zijn ze alsnog aan het eind van de oorlog op een treintransport naar Treuwitz gezet. Met de bedoeling om uiteindelijk richting een ander concentratiekamp vervoerd te worden. En tijdens die rit, het bekende, tenminste het heet verloren transport, zijn heel veel mensen door honger en ziektes omgekomen. En uiteindelijk ook mijn vaders eerste vrouw. Dagen, nachten, wekenlang. Het gaat slecht met Lottie. Het gaat toch niet goed met mij. Het is bloedheet, de wagon stinkt, is smerig en overvol. Mensen gaan dood. Normaal gesproken is het de wisselwerking dirigent-orkest. Timing, invallen, melodie, nou ja, het verhaal. Ja. Nu komt er ineens een verteller bij. Dus is de timing nog belangrijker. Dan heb je zo'n driehoek, hè? Dan heb je een driehoeksverhouding. En die timing die moet wel goed zijn. Zeker bij die momenten dat het orkest zeg maar, de handeling op dat moment illustreert. Als dat te vroeg of te laat komt, dan valt eigenlijk het verhaal in duigen. Dus ik moet heel erg vertrouwen dat mijn orkest doet wat ze moeten doen. En ik time op Robert in dit geval. Ik sta normaal gesproken in mijn eentje voor de klas. Kun je je eigen tempo bepalen. Exact, ik doe het allemaal zelf. En ik speel in op de kinderen, het verhaal vertel ik dan. Met na afloop overigens een nagesprek. Waar ik altijd vraag aan de kinderen of de leerlingen wat ze ervan hebben gevonden. En er komt een heel zinnig nagesprek uit. Maar nu, ik moet samen met het orkest en de dirigent, moeten we natuurlijk wel een geheel vormen. En nou heb ik wel wat orkestervaring zelf, dus ik weet ongeveer wel hoe dat werkt. En ook omdat we het een keer eerder gedaan hebben, gaat het nu al een stuk beter dan de vorige keer, toen we het voor de allereerste keer deden. Maar het is wel een kwestie van inspelen en aanvoelen wat er gebeurt.
Born in the middle of the afternoon in the horse-drawn wagon of the old fight. The big 12-wheeler shook me by. You can't stop here, the policeman said. You better get born in some place else. So move along, get along, move along, get along, go move, shift. On in tatty left in time in an old boat and near at that field. The farmer said the work so Lord it's time that you've been moving on. You better get born in some place else. So move along, get along, go move. On in a common near a building side when the ground is rooted by the trees. The local people said to me, you lowered the price of property. You better get born someplace else. So move along, get along, go move. The winter sky was hung with stars and one shone brighter than the rest. No eastern kings came bearing gifts, it's that the other come to shift. You better get born in someplace else. So move along and get along and move along, get along, go move. Wagon, tent, or trailer born last year or without a face. Born here or 1,000 miles away, there are always men in who say you better get born someplace else. So move along, get along, move along, get along, go move. Move along, get along, move along, get along, go move. Move along, get along, move along, get along, go move. Shift. Ja, klinkt internationaal. Hier kan even zijn. Los Abuelos. Ja, nou ja, goed, op die manier. Bedenk ik maar even hoe het precies maakt. Mooi om ze hier in de studio te hebben. Helemaal te gek vind ik dat ik al een hele tijd muziek van Maite Veenstra draai. En nou eindelijk ga ik ze eens even in de studio. We hier elkaar eens even getroffen. Dat vind ik even bij Liert. Maite, leuk eens, stel eerst de band voor. Ja, ik ben Jirrit, jij mooi. Bram Welbedacht, Niek de Vries en Sander Koning. Ja. En Maite zelf. En ikzelf. Ja. Ja, en we vinden het heel leuk om hier te wezen. En ik vind het leuk dat Jim er binnen, daar staat de best. Wat is toch een ier achter de rug? Ja, het weer een drok ier, ja. Ik heb van mezelf voorgenomen, ik neem hem tussen hier en ik gewoon wat ompielen. Ja. Maar Lekker lui, niks van. lekker niks van, maar het zit helemaal vol. Maar wel helemaal hele leuke dingen, maar wel drok, ja. Ja. Kom we aan op wat voor tussenin. Ben je met studies bezig geworden, dingen? Nou, ik heb iets langer over de HAVO die en dit is nou stiekem mijn tweede tussen hier. Omdat ik weet nog net zo goed wat ik studeren wil en ik weet wel dat ik muziek maken en optreden heel vet vind. Dus dat ben ik nou zelfstandig ondertussen eigenlijk. Ja. Maar iets aan een popacademie of zo, systeem om te denken of juist net? Ik zit heel erg te twijfelen tussen überhaupt iets in de creatieve sector of juist docent voor Engels of zo. Ik weet het echt nog net. Het is echt gissen. Ja, nou, ik wil je helpen, maar ik ben daar net niet professioneel in. Dus nee, ik wil een beetje muziek lullen. Vind ik wel heel erg... Hey, hoe is het bij jou begonnen? Want ik kreeg een demootje binnen. Nou, daar is intussen aardig wat succes, ik maar hoor. Wat wie daarvoor? Nou, daarvoor heb ik eigenlijk zelf voornamelijk mooi spelen in Iplospuln, in Friestalig Iplospuln. En daar is heel erg mijn leven voor optreden begonnen en mijn name dan gewoon acteren. En ja, muziek vond ik wel heel vet, maar ik hier zelf nog nooit echt iets mee doen. En toen heb ik dat eigenlijk per ongeluk ging ik GarageBand downloaden en ging ik een keer een festival uit. Toen dacht ik, oh, dit is eigenlijk super vet. Ja. En toen ben ik dat een keer opvieren gong. En toen
voeren deze jongens dat mooi met wandelen. Daar ben ik ze heel dankbaar voor. Ja, want hoe best u deze heren zin aan? Ja. Want dit zijn fantastische muzikanten. Die komt net zomaar in het wieltje, toch? Nee, zeker net, zeker net. Ik ben heel blij met ze. Het begon eigenlijk maar Niek. Want ik die mooi ombroei. En toen dacht ik wil gewoon een paar versjes een keer live doen. Die ik nou eens kreun heb. Ik weet net hoe. Maar ik weet in ieder geval dat ik een drummer nodig heb. En toen heb ik gewoon roemvregen van... Meesken, waar weet nog een goede drummer? En toen kwam ik bij Niek uit. En daar ben ik heel blij bij. Ja. Die had je voor bij Historian spelen. En, nou ja. Ja, we kennen hem. You know him. En toen zie het Sander toevallig bij dat optreden in het publiek. En die kwam nou staan en die zei van... Heb je nog iemand nodig? Want het leek me heel vet om maar te doen. Dus dat was echt heel spontaan en heel erg leuk. Want ik was er super blij van. Ik heb helemaal geen ondervinding of zo maar. Dus ik dacht, vet. En Sander, het Bram we bij Helle. Ja. Bekend van Zeewolf en van wat net eigenlijk. En van de een komt het ander. En ineens best jongeres van een band. En best het gezicht van de band. Wat ik al zei is Liert, Kleine Prijs van Friesland. En dan komt het ineens in een stroomversnelling. Hè? Klopt. Het is heel erg wennen. Het is alweer heel erg nij voor mij. En ik beziek zo gauw mogelijk alles te leren en top niet te nemen. Maar ja, soms heb ik er ook wel wat stress van. Ik denk, nou, ik wil het gaat goed. Ik wil het goed dwan blowen. En hoe mat het dan al leer? Maar dat is toch jongeres hoor? Ja, toen ik heel liet weer. Toen ben ik nog in Amsterdam. Toen zit ik bij een jongens- en famkeskoor. Maar en ik heb een tijdje bij Mustek zitten, bij de musicalopleiding. Daar heb ik ook wel zangles aan. Maar ik doe het zelf alweer een beetje. Nou, maar het klinkt technisch namelijk heel wat. Nou, dat is toch een nijtocht haast, om het zo maar zo te drukken. Ja, ik oefen in heel soort zelf in mijn badkamer. Ja. Hey, het wordt van in Amsterdam. Ja. Want wij denken dat is een Frieske dame en die komt ergens uit Burgwerd of Jorwerd of weet ik wat. Dat is net zo, hè? Nee, ik ben in Amsterdam, maar ik ben wel Friestalig opvoed. Mijn hart die had al die tijd gewoon Fries met mij sprutsen. En dat woe ik eerst net. Dat vond ik helemaal net cool, omdat niemand... 16 Amsterdam, wat mag er met hier door de boeteloze taal, toch? Ja, daarom. Ik hoorde maar niemand praten daar verder. Maar toen kwam ik hier en toen dacht ik in één keer, oh, dit is echt een ding. Het komt je wijk. Ja, precies. En toen voelde ik me heel erg tussen of zo. En dat was heel vet. Ja. En mij hoort een logische keuze om dat in die muziek te doen. Ja, voor mij wel. Ik heb wel bezocht om het begin om in het Nederlands of in het Engels te scrollen. Dat doe ik nog steeds wel eens. Maar ik heb het gevoel dat als ik in het Fries zong, dat het dan voor mij heel oprecht viel. En intiem ook. Omdat ja, de taal uit heel dicht bij mijn head. Dus ik ken me daar heel goed in. Mijn creatieve vrijheid of zo, denk ik niet drukken. Ja. Net bang dat is behindbus qua, nou, als het ambities hast. Ik bedoel, Engels, kun je verder mee komen, et cetera, et cetera. Ja. Of zit ooit nog eens te denken om tweetalig misschien? Nou, mijn doel van nou is heel erg dat... Ik hoop heel erg dat de muziek, het gevoel van de muziek de taal overstijgt eigenlijk. Dus dat de woorden net meer uitmaakt. Dat het net uitmaakt of het letterlijk versteest, maar dat het een gevoel is wat je oerdragen. Maar wat weet als ik in de toekomst nog eens denk, ik wil eens in het Engels scrollen, dat ik dat dan ook beziekje. Dat zou best kunnen. Wat ben je de plan? Wij zijn nu 3 singles aan het opnemen. Die komen er in de winter uit. En daarna nemen we een album op. Ja, er komen nog wat meer leuke dingen om, maar dat had ik even... Meestal lekker net zitten. Ja, maar we gaan zeker dingen nou eruit. Dus dat is leuk, daar heb ik zin in. Blijf doorgaan. Alsjeblieft, niet stoppen. Nou, zeker hier net, want ik let ze net gaan voordat ze hier weer spelen gaan. Ik ben blij met de band en meiden. Jong talent, nieuwe generatie, let maar komen. En let het maar jaren succes. Zeker in deze aflevering van Noorwin Live. Meiden Live. Trinde hoedij vannacht, het is winter, ik jij vogels goelen zacht. 100 vogels, ik sliep op die nefterbaan. 100 vogels op het wetter, witte dat ik op
veskes oer de lucht. Ze zongen veskes, o du sto nog in mij bestiest. Ik ben het kwijt, ik ben vergeten hoe dus veske gier. Ik droomde oertij vannacht. Het is winter, ik je vogels koele zacht. 100 vogels, ik sliep in die winterjas. 100 vogels op het vetter, weten dat ik opdij. Ja, geweldig hoe die Maite en haar band zich intussen ontwikkeld hadden. Daar ben ik heel blij van. Ik hoop dat ze in de toekomst zeker vaker komt. Jong talent. Maar ja, Noorderwien is meer dan alleen een jong talent. En dat ben ik. Gasten die al heel lang muzikant binnen. Die goed mij al koffie kennen. En die een geweldige naam voor een presentator betocht had. Ik zei steeds Los Abuelos, maar het is Los Abuelos, leuk hè? Ja, dat is hartstikke abuelos. Want als je abuelos is in Spaans, is het de grootvaders, de opa's. De pakers. De pakers, zo heet dat in het Fries, ja. En dat ben wij dus. Ben je maar je pakers dan? Ja, ik nog net, ja. Nee, Nee, de zoon is 20, maar het komt wel goed. hij doet zijn best. Hij doet zijn best. Ik ben je met de Jan-Peter ken ik al altijd. Jim Mekker als muzikant. Dit is Jillis trouwens. Ja. Stel hem de band voor verder. Nou, daar onder slagwerk, dat is onder man op de cajon. Dat is Teddy Epema. Yay! Daar ben we heel wies mee, die man. Ja. JP Woudstra hier, die jongen mij. Jean-Peter. Op de contrabas Theo Smit. Ja. En ik ben Jillis Dijkstra. Ja, die klinkt als een volleerd Spanjaard. Met prachtig mooi uithalen. En, hoe komt toen die muzikale touch? Nou ja, goed. Best er een protte? Ja, dat wel. In Andalusië ben ik wel vaak te vinden. In Jerez de la Frontera, Sevilla, Cádiz, al die plakjes, daar kom ik heel graag en vaak. Ja.
Zo, de manier hoe hij het uitspreekt is het gewoon jaren, hè? Ja, het is net. Ja. Ja, zo vlot, jongens, zo vlot. Moeten wij echt ons best doen om dat een beetje bij te benen. Ja. Wat is het verhaal van deze groep, heren? Deze beide man, Teddy en Jilles, hadden een bandje, maar dat accordeerde niet zo met de bassist die erbij zat. Ja. En toen hebben we Theo Smit erbij gevraagd. Ze hadden ook een gitarist nodig. Ik zeg, daar wil ik wel bij komen, maar het is ondertussen de mandoline geworden. Omdat die perfect matcht met de accordeon. Ja. En dan ontstaat er iets. Dan ontstaat er iets. Magie. Ja. Prachtig, mooi. Wat wie er eerst? De cajon of die trommels? De cajon. Ja, hè? Ja, En toen takte er maar wat bij en wat backends. ja, zeker weten. Ja. Ja, ik ga me natuurlijk wat te verdiepen in je. Want je bent nog heel lang op mijn wishlist. Het is van alles wat, hè? Wat beetje Spaans. Het is van alle hoeken van de wereld een beetje. Lang nog niet alles jet, jong. Nee, hè? Nee. Maar je komt bij een optreden wil. Ja. Maar zie je hem bewust? Of ren je hem dat zin aan? Hoe zit dat? Zegt van YouTube? Ik denk, nou, dat is wel mooi noemen. Die maar wegspelen. Ik wil, beide. Ja, beide wel. Ja. YouTube wel. En we komen zelf wat zien en bedenken wat. En wat maak je er wat van? Ja. En je hebt een soort kledinglijn. Ga je hem daar een afspraak horen? Nee. Nou, net echt. Nee, hè? Nee, net echt. Maar er al wat simmers kuts in. Maar net een rouwwerk wijzen. Hè? Maar flitsen. Ik geef naar de man. Ja, die qua kleur. Dit is allemaal kleurig. En dit is een beetje... Ja, ik heb hun kledingadviezen gegeven. Ik zeg, het is een rood gordijn. Als je nou niet weg wil vallen, dan moet je niet iets donkers aantrekken. Dus ik dacht van, ik wil niet op de voorgrond. Laat ik gewoon iets anders aantrekken. Het tekent de koppergiet ook een beetje van de heren, denk ik. Ja, je moet ze af en toe even over die drempel heen helpen. Ja, maar dat gaat wel goed hoor. Wat mag dit een feestje wijzen? Om mensen al zat te spelen? Ja, dit is een leuke muziekvorm en de mensen zijn altijd vrolijk. En je speelt het vaak op feestjes. En er wordt gedanst en gedronken en gegeten. Vooral, ook lekker Spaans eten. Ja, Spaanse themafeesten, dat is leuk. Maar mensen zullen gauw interpreteren van, feestje, makkelijk. Maar het is best pittige muziek. Nou, ritmes, er zit van al die invalshoeken in. Ja, maar goed, er zijn al wel hele goede muzikanten hier zitten, uit zijn mij. Maar dus die pikken dat heel makkelijk op. En ik pak dan wat van die ritmes en Theo is er echt wel goed in dat soort Zuid-Amerikaanse dingetjes en Er zit ritmes. correct even een oren touch bij, hè? Ja, er wat syncopisch hier en daar en wat en het zit correct even. Het is geen vuilklap meer in de maat rug door de midden en gauw thuis. Het zit altijd een beetje, het hangt wat achter de tel en het boort wat met de tel. En dus heel goed naar elkaar luisteren. Dat doe ik. Ja. Ja. Ben je een goede luisteraar? Ik ben jouw heren op leeftijd. Nee, wij luisteren goed. Ja, ik neem mijn koor. Ja, Ja. Je zit nog net van je moeten mompelen. Nee. Muzikaal feestje. Muzikaal feestje, dat is goed. Ja. Bij de Pakers, op paar. Pakers, ja. Twa ben echt al paken. De oren twa mag nog komen, maar dat komt wel goed. Ik ben vrekeld, ik neem de studio in, heb nog plan van het bootland, maar dit is gewoon lekker spelen met je nou. Nou, we spelen lekker en we hebben wat optredens. De komende maanden steken we even in het Mamahuis in Jellem en in het kerkje in Surg en Sa en zulke soort dingen. En dat vinden wij hartstikke leuk om te doen. En mooi, het leerst een beetje een theatersettingje. Dus net altijd, we hadden eerst op de Cityprom staan in Ljouwert. Maar ja, dan sta je op zo'n plein, daar staan 800 mensen. En dat is op zichzelf al heel mooi. De oorstand maar net de grut dus. De oorstel maar net de groot, we moeten wat dichter bij de mensen wijzen. Je moet die cocktails roeken kennen. Ja, correct. Ja. Maar een beetje een zweetroek. Dan begint het erop te liekje. Precies, ja. Het goede leven. Het goede leven. Nou, dat straal je hem heel goed uit. En zeker ontzettend leuke muziek. Ik ben echt super tof dat je er bent, jongens. Kom alsjeblieft nog een keer weg. Ga lekker terug. Los Abuelos, de Pakers. Samen even in Noorwee Live. Dierentank.
no te hable de cariño, jamás te dije mentira. Quería tenerte en mis brazos, pero por toda la vida. Y tú querías la aventura, tomaste muy mal camino. Y cuando buscaste basura en un terreno para arriba. Yo le doy mi carrera al querer, yo le doy para toda la vida. Si quisiera vivir de placer, de buscar un amor de cantina. Cuando estuviste conmigo, tenías un mal pensamiento, solo hubiera sabido, no hubiera perdido el tiempo. Tendrás el mundo en tus manos, tendrás montones de pesos y otros 200 le ahorrando. Conmigo topaste luego. Yo le doy mi carrera a querer, yo le doy para toda la vida. Si quisiera vivir de placer, de buscar un amor de cantina. Los Abuelos. Ik had eigenlijk een beetje op mijn hol geleerd. Goed. Heerlijk. Nou, wat een fantastische muziek. En dat komt je gewoon in het Friesland bij. Lieke als ik de laatste muzikale bijdrage komt van een dame. Ja, groot talent. De Friese taal ik nog broekend. Wil ze toch in Amsterdam opgegroeid is. Ik had oer Maite Veenstra. Alvast bedankt voor het harken en het zien. We zijn er alle werkdagen tussen 6 en 7 op de radio. En natuurlijk op de verschillende internetplatforms. Noorderwien Live. Maar nog één laatste muzikale wut. Ja, die is gewoon Maite Veenstra. Als ik wolk en ik gaan en het spiet die grif, maar misledig je docht zeer, het zag, het zweer, het is bitter als vergif. Dus nou ren ik uit de door, het is grappig want het snijdt. Als ik die wante net in ha, dan krijg ik je ik het bij je oor. Oh, Friedlicht, Zwaardlicht, ik heb mijn nocht. Toesje, het voort is altijd Friedlicht, ik liet het los. Er zit een stem in die neer, die soort uit dingen die stoot dienst. Dat sto ik goest je binnen nacht, do leerst, do drinkst, do bist hetzelfde als ik. En als de vrouw begint te draaien aan het eind van mijn gedicht, zit ik daar. Net minder om uit zit, maar de loft op mijn gezicht.